snort, piept en fluit. Het is lente en dat klinkt ons als muziek in de oren. Ook al weten we dat al die vogelzang en zo eigenlijk niets anders is dan één groot, lang, oneerbaar voorstel. Want ja, het is lente, die vogels die willen vogelen en er hoort muziek bij. Net als bij ons, met onze muziek. Luister maar eens naar Radio 3. Al die teksten, niets anders als van dat. En onze jeugd, in het discotheek kun je paringsdansen op zien voeren. Wie dat obsceen vindt, heeft gelijk. En hun ouders gaan ook niet vrij uit. Want die zachte kussens, al dat roze, die engeltjes met die blote billetjes, die luchters, gedempt licht. Niets lijkt zo op een hoerenkast als het concertgebouw. Muziek en seks hoort bij elkaar. Misschien vinden we daarom die muziek van die dieren wel zo mooi. Maar wat vinden de dieren van onze muziek? Dat is uitgezocht door de Original Dixieland Jazz Band. De band die precies 75 jaar geleden voor het allereerst jazz op de grammofoonplaat heeft gezet. Die gingen naar de dierentuin spelen voor de aap. Apen gingen uit hun bol. Ja, het Nijlpaard dat dook gelijk onder en dat kwam pas weer boven toen de muzici lang en ver weg waren. De olifanten, die waren heel erg gecharmeerd. En de ijsbeer, die barstte gelijk in een dans uit, in de shimmy. Viva la Roca, laat die tijd voor ons herleven. Knor, fluit, piep.